Veel Nederlandse klanten, vaste klanten die cocaïne en ecstasy bij me kochten. Ik bouwde helemaal niks op. Ik kocht wel mooie kleding en zo. Ik sliep in hotels, ik ging vaak naar de hoeren. En op een gegeven moment begon ik zelf ook te snuiven. Dus daar ging ook toe. Je gaat echt op pad en je kijkt gewoon letterlijk om je heen. Ja, waar alleen kan maar. Ik of drugs dealen of wat kan ik jatten? Ja, de hele dag ben je daar alleen constant mee bezig. Vermoeiend lijkt me. Medewerkers die beschikbaar waren, die waren echt op het alarm afgegaan. En die waren allemaal naar de entree gerend. Ons te ontmoedigen van jongens, jullie gaan niet ver komen. De politie is gebeld, jullie gaan naar de isolatie. Hoi, ik ben Iris Enthoven en goed dat je luistert naar de podcast Held in Eigen Verhaal. Want iedereen heeft zijn eigen verhaal, groot of klein. En elk verhaal over een held begint met een tegenslag. Maar wat is het omslagpunt en hoe zet je zoiets om in iets positiefs? De gast is Younes Finani, voormalig bekend uit de top 600 lijst van meest hardnekkige criminelen van Amsterdam. Iemand die 7 jaar lang vastzit en het begon al op vroege leeftijd. Na 2 jaar op het gymnasium ontstaat de drang naar snel geld verdienen en hij komt op zijn 15e in aanraking met justitie. Komt terecht in jeugdzorg en belandt al snel in het criminele circuit. Hij zit vaker in de gevangenis dan dat hij op vrije voet is en weet zelfs ook te ontsnappen uit de gevangenis. Maar op een gegeven moment weet hij tijd te keren. Younes behaalt als eerste Nederlander ooit zijn HAVO-diploma in de gevangenis. En na dit keerpunt weet hij het zeker. Hij is klaar met de criminaliteit. Fijn dat je er bent. Hoi Iris. Ja, ik vind het ook fijn. Welkom in ieder geval. Ja. Ik ben eigenlijk wel benieuwd, hoe ben jij in het criminele circuit gerold? Ja. Het begon heel onschuldig eigenlijk. Ja, of onschuldig. Op de middelbare school. Ik zat op het Amsterdamse Lyceum. Ik deed heel goed op school. Ik deed gymnasium. Het ging gewoon goed. Ik haalde goede cijfers. Ik hield mijn huiswerk hield ik structureel bij. Maar op een gegeven moment merkte ik toch dat ik een beetje aandacht wilde van de mooie meisjes van school. Er was ook een groepje zeg maar, van stoere jongens die vaak ging blowen na school. Dus daar ging ik ook vaker mee optrekken. Dus daar ging ik vaak jointjes roken. En jointjes roken, dat beviel me heel erg. Ik werd er stoned van. Ik werd er heel lacherig van. Ja. Dus ik heb daar heel veel goede ervaringen had ik daarmee. Dus ik begon ook vaker te blowen na school. Ook vaker in de pauzes. Ik ging zelf... dus meestal in het begin ging ik mee blowen. Ja. Maar op een gegeven moment ging ik ook zelf wiet kopen natuurlijk. Dus dan regelden we iemand... die wiet voor ons ging halen. Liften noemden we dat. Dus dan ging iemand anders voor ons naar de coffeeshop, omdat we nog geen 18 waren. En dan gingen we blowen. En dat was echt een leuke tijd. Maar op een gegeven moment kwam daar ook een beetje verandering in. Want ik merkte dat al die jongens waarmee ik aan het blowen was, zeg maar, dat veel jongens echt dure jassen hadden. Vespas. D-Squared 2 jassen met dubbele bondkraag. Ze hadden gewoon veel meer geld dan ik. En ik wilde dat ook hebben. Ik wilde ook een Vespa kopen. Ik wilde ook... mooie kleding hebben. Ik dacht, misschien krijg ik dan wel aandacht van die mooie meisjes van school. Want als ik een stoer verhaal ging vertellen, dan luisterden ze niet naar mij. Dus ik dacht, misschien als ik een dure jas heb en een Vespa, misschien luisteren ze dan wel. Ja, dus dat was echt je eerste doel, was gewoon die meisjes. Oké, hoe ga ik die fixen? Zeker. Dan moet ik een dure jas hebben. Een dure jas hebben, ja. En uiteindelijk ben ik van school afgetrapt, omdat ik veel spijbelde. Ja. Ik ging niet meer naar de lessen, ik blowde heel veel. Dus was jij verslaafd aan blowen? Ja, ik denk wel dat ik in het begin, zeg maar op die 15-16-jarige leeftijd, denk ik dat ik wel de enige periode uit mijn leven ook trouwens, dat ik verslaafd was aan blowen. Ja, ik moest echt elke dag blowen. Ik werd ook een beetje raar op een gegeven moment als ik niet blowde. Ja, dus gewoon echt verslaafd. Ja, zeker weten, ja. En voor het blowen had je natuurlijk ook weer geld nodig. Had ik geld nodig, ja. Dus eigenlijk was je grootste drijfveer gewoon een snelle drang naar geld. Zeker, maar in het begin lukt het nog wel een beetje om bijvoorbeeld fietsen te stelen en zo. Dan gingen we naar een fietsenmaker. Die had een moedersleutel voor ons voor AXA's. Dus alle AXA's, behalve Defenders. AXA Defenders, die konden niet. Ja. Maar alle AXA's, die konden we dan met één sleutel konden we gewoon openmaken. En ja, dan heb je het over Batavus gazelle fietsen van 1000 euro. Dus die gingen wij dan gewoon op marktplaats zetten. Ja. Mijn fiets is zo vaak gestolen in Amsterdam. Het is een heel groot probleem hier in de stad. Ja, het is echt een groot probleem. Maar voor jullie was die drempel dus heel laag eigenlijk om fietsen te gaan stelen. Zeker. Ja, we hadden ook iemand die fietsen inkocht. Gewoon een fietsenmaker. Die zei, als je die fiets brengt, dan... Dat is gewoon een hele geordende... Ja, natuurlijk. Hij krijgt gewoon die... Er was nog geen sprake van graveringen, chips, noem maar op. Ik heb het nu over 2007, 2006. Ja, dat was er nog niet. Dus daar begon het mee. Nou, ik heb ook nog toen... Een gemislukte overval gepleegd. Ik weet niet of je dat had gelezen. Zeker. Ja, een flink pak slaag gekregen uiteindelijk in de buurt, in het Westerpark. Ja, niks gestolen, maar wel alleen maar gewoon aangevallen. Ja, precies. Ja. Ik had dus, wat er was gebeurd, we hadden een overval gepland bij Kennelbike.
Het is een rondvaartbootbedrijf bij het Leidseplein tegenover Marriott Hotel. Nou, dus wij stonden daar te wachten. We hadden een tip gekregen dat de jongen zeg maar, met de dagopbrengst naar het hoofdkantoor van Genelbijk zou fietsen op de Weteringschans. Dus wij reden achter hem aan. Hij fietste daarheen. We reden op mijn Peugeot Fox. Ja, ook gestolen? Nee, die had ik gekocht met gestolen geld van mijn moeder. Ja. Ja, ja. Want op een gegeven moment beschrijf je ook in je boek dat je het heel belangrijk vindt om een scooter te hebben, toch? Ja, ja precies. Ik ging tijdens het boodschappen doen, had ik €300 extra gepind van mijn moeder. Echt bizar. Ja. En daar had ik een scooter mee gekocht waar ze pas eigenlijk een maand of twee later pas achterkwam. Okay, ja. Okay, tussen dat geld miste natuurlijk. Ja. Dus wij reden achter die jongen aan. En die kameraad van mij, die was 19, die was wat ouder. Die had een bivakmuts en een luchtdrukpistool. Zeg maar dat luchtdrukpistool kon wel gewoon afvuren, zeg maar. Ja. In ieder geval, maar hij was veel te laat met zijn bivakmuts opdoen. Dus die jongen, die had het gevaar niet eens gemerkt. En die ging gewoon heel rustig op zijn dode gemakje het kantoor binnen. Dus die vriend van mij, die zei van, oh shit man. Ik zeg, jongen, pak die gast. Hij zegt, shit man, we zijn te laat. Dus ik zeg, wat gaan we nu doen? Hij zegt, kom, we gaan zo'n pizzacourier pakken. Die hebben ook bad bij zich gehouden. Ja. Oké, dan gaan we een pizzacourier pakken. Dus zo spontaan? Ja, gewoon meteen. Precies, we wilden sowieso wat verdienen. Dus we hadden gedacht, nou, dit is niet mislukt. Dan gaan we wat anders doen. Dus ik race achter die pizzacouriers aan. Maar dat waren de Yamaha 2-takt 50cc scooters. En hun zitten in hun eentje natuurlijk op zo'n brommer. En wij zitten met z'n tweeën op een Peugeot Fox. Nou, dat was een hele dunne brommer was dat natuurlijk. Echt, dus dat werkte ook niet. Ze hadden ons telkens door. Dus ze raceden gewoon weg van ons. Dus toen zeiden we van, nou, dan gaan we wat anders fixen. Hij zegt, we gaan iemand op straat gewoon beroven met het pistool. En ik zeg, goed idee. Nou, ik ben, ja. Goed idee, ja. Ja, ik wilde hoe dan ook geld hebben. Ik dacht, nu is dit wel, we zijn al zo ver gekomen. Alles is mislukt nu, dus we moeten hoe dan ook met geld naar huis gaan. Dus dat was zo naïef en zo impulsief. Ja, zo korte termijn eigenlijk, toch? Zeker, ja. Ik was toen ook 14, dus ja. We reden dus richting de Jordaan. We reden over de Palmgracht. En hij zegt opeens, Younes, stop. Ik zie daar twee mokkies zitten. Ik ga ze pakken. Maar ik wist niet dat mokkies, mokro's betekent, Marokkanen. Ja. En Marokkanen in mijn eigen buurt, ja, die moet ik hoe dan ook kennen. Ja. Dus dat was een hele domme actie. Ik zeg, is goed. Dus ik kom natuurlijk uit Jordaan, dus daar kennen veel mensen elkaar. Het is een soort van dorp. Ja, het is echt een dorp, ja. Dus ik zet mijn scooter, ik zet de motor uit. Hij loopt naar die gasten toe. Hij zegt, zakken leg, dit is een fucking overval. En de jongen zegt, hey, hallo, roestig, wat voor overval, roestig. Ja. Dus, en het volgende moment staat ineens eentje op, die pakt hem bij zijn arm vast. Die andere probeert die bivakmuts van zijn hoofd af te trekken. Dus die jongens waren totaal niet bang. En in plaats van dat hij hun overviel, rende hij zijn bankpoesje terug naar de brommer. En hij zei, Younes, start die brommer. Nou, iedereen kent me, ik ben de enige Younes in de Jordaan. Dus, ja. En ik keek zo en ik herken ze allebei, ik ken ze gewoon allebei. Dus, wacht, Younes, is goed, jongens. Wacht maar, Younes. Ik dacht, shit, man. En wat doet hij? We rijden weg. Hij vuurt nog een knal op. Hij vuurt in een richting gewoon. En ik denk dat hij ze net miste. Een knal die even hard klonk als de knal van een vlinderboom of een nitraat. Ja. En gewoon bam. Ja. En jij weet, het is ongeveer mijn doodvonnis. Ja, zeker. En die gasten komen achter me aan. Zeker. Dus ik hoorde al die week dat ik werd gezocht door meerdere jongens in de buurt waren mij aan het zoeken. Ik kreeg van, hey, ze zoeken je, man. Je gaat sowieso al pakjes krijgen, man. Dus dat is een pak slaag. Dus ik dacht, shit. Dus hun wisten ook dat ik op voetbalclub SDZ zat bij Transformatorweg, bij Sloterdijk. Dus ik dacht van, nee, ik ga niet naar voetbal. Dus ik ging 3 weken niet naar voetbal. En de enige dag echt gewoon, ik dacht nog midden in de week, ik dacht, nou, dan zullen ze er vast niet zijn. De eerste dag dat ik er was, toen stonden ze met 8. Dus met andere woorden, ze hebben 3 weken gewoon op mij gewacht. Elke training gewoon om te kijken of ik er was. Maar goed, dan word je dus helemaal in elkaar getimmerd. Ja. En dan kan er een besefmoment zijn. Deze eerste overvallen waren eigenlijk zo mislukt. Ja. Dat je eigenlijk had moeten denken van, oké, ik trek me gewoon terug. Dit is een soort van voorteken. Dit is gewoon zeker. Ja, dat heb ik toen ook. Ja, dat heb ik toen ook gedaan. Ik ging niet echt meer overvallen plegen. Nee. Dus ik was toen 14, 15 dus. Met de jongens in de buurt was ik uiteindelijk goed. Dus die jongens die waren beroofd. Die jongens hadden trouwens ook had ook heel veel geld bij zich. Die was ook echt heel, heel boos. Hij zegt, als het was gelukt, dan had ik je afgemaakt. Ja. Ja. Dus, maar ik was goed met hun. Dus met hun was ik. Dus dat was geen probleem meer. En toen ging ik gewoon met jongens uit de buurt gewoon jointjes roken. Wat ik zeg, fietsen. Af en toe een brommer stelen. Dus niet echt criminaliteit inbreken of zo. Dat was nog totaal niet ter sprake. Maar ja, wel diefstal. Het is wel criminaliteit. Ja, wel diefstal. Zeker, zeker. Ja, ja zeker. Ja, maar dan word je op een gegeven moment uit huis geplaatst. Ja, klopt. En dan gaat het eigenlijk mis. Ja, daar is het echt misgegaan. Ja, ik werd dus in een jeugdzorginstelling gezet. Waarom eigenlijk? Omdat ik dus van school af was getrapt. En ik was 2 keer aangehouden. 1 keer over auto's heen lopen. En andere keer met mijn brommer. Ik was 14 en ik reed al een jaar, dus 15 op mijn. Dus ik reed een jaar zonder rijbewijs op die brommer. Ja. En mijn moeder was gewoon, zei van ja, hij bloot.
Hij is niet behandelbaar, hij luistert niet naar mij. Dus ik heb gewoon hulp nodig van jeugdzorg. Dus toen kwam jeugdzorg in het spel. En toen kreeg ik een voogd. En eigenlijk toen die voogd in het spel was, toen ging het al heel snel. Dus binnen 2 maanden was ik al uit huis geplaatst. Achteraf gezien, mijn moeder is daar helemaal niet tevreden mee. Ze wilde absoluut niet dat het zo was gegaan. Maar ik moest dus naar een gesloten jeugdzorginstelling. Maar ik kwam in een jeugdgevangenis, een justitiële jeugdinrichting, omdat er geen plek was voor mij. Ja. Dus toen kwam ik gewoon als OTS'er, dus ik zat daar niet vast voor een delict, kwam ik tussen jongens die voor poging moord zaten, overvallers, jeugd-TBS'ers die voor mensen neer hadden gestoken, gewapende overvallers, noem maar op, gewoon echt gewoon harde jongens. En ik was ook de jongste van de groep. Dus ik kwam daar als relatief onschuldige OTS'er tussen best wel zware jongens. Ja. En daar heb ik doodsangsten uitgestaan. Ik moest elke dag vechten voor mijn leven, als het ware. Ja, gewoon vechten om... Het gaat om... Mag ik de boter? En dan zeg ik... Wat mag ik de boter? Wat is er met je kankermoeder? Gewoon dat soort dingen. Gelijk in de aanval. En als je dan 1 woord terug zegt, dan krijg je een glas naar je kop gesmeten of zo. Ja, dus je moest daar je mannetje staan. Vanaf 5 weken ben ik toen daar weggegaan. En toen dacht ik van... Toen ik in het justitie... Ik weet nog precies dat moment. Ik zat in het justitiebusje vanuit Teilingerijn, Sassheim. Richting de Koppeling in Amsterdam-Zuidoost. En toen dacht ik van... Hé, ik kom nu op een nieuwe plek. Daar moet ik gelijk mijn mannetje staan. Als iemand 1 grote bek heeft, dan krijgt hij gelijk een klap op zijn kaak. Ja, dus je was echt verhard in de gevangenis. Ja, zeker. En als ik ruzie had daar met iemand, dan ging ik gewoon vechten. Ja. Dus ja. Dus iedereen was er wel heel agressief. Ja, als je de jongens onderling was niet... vooral werd daar veel om meisjes werd gevochten. Ja, er waren daar meisjes. Meisjes die sturen liefdesbrieven naar jongens en over en weer. En soms waren er 2 jongens verliefd op hetzelfde meisje. Ja. En het meisje die stuurt brieven naar allebei. Ja, dus, dan werd er gevochten. Ja. Dat is heel vaak gebeurd. Maar en daar ontmoet je natuurlijk weer allemaal mensen over. Ja. Wie je eigenlijk zeg maar de criminaliteit naar een stapje hoger gaat. Ja, daar niet echt. Het was wel een jongen die ik nog vaker ben tegengekomen. Ook jongens die ik echt in het milieu ben tegengekomen. Maar er zijn misschien een paar die echt diep de criminaliteit. De rest zijn eigenlijk een beetje... Ja, ik weet niet. Die zijn niet goed. De meesten zijn niet heel goed terechtgekomen. Anderen weer een beetje wel. Maar de jongens echt die uit de criminaliteit, die komen niet uit de koppeling. Tenminste, daar heb ik niet echt mensen ontmoet waarmee ik verder dingen mee heb gedaan. Zeg maar. Ja, en toen kwam ik uit de koppeling kwam ik heel toevallig hier bij de Stadionweg kwam ik terecht. Ja? Ja, in een heel mooi, chic en duur pand. En ik hoefde daar niks voor te betalen, allemaal gratis. En ik dacht van wauw, wat mooi, ik woon hier allemaal gratis in zo'n chic en duur pand. Ik zag het echt als een luxe buurthuis. Ik kwam daar gewoon wanneer ik wilde. Ik hield me niet aan de thuiskomtijden, want je moest daar om 11 uur moest je thuis zijn. In het weekend 1 uur of zo. Ik kwam gewoon straalbezopen midden in de nacht op een gestolen brommer aan, dat soort dingen. Dus toen zagen ze ook van, dus na 3 maanden of 2 maanden eigenlijk al, zeiden ze van deze jongen is niet, hij hoort hier niet. Dit is onbehandelbaar voor ons, zeg maar. Dus toen ben ik daar ook uitgestuurd, zeg maar. Ik ben daar op straat gezet. Nou, ik hoopte dat ik bij mijn moeder terecht kon. Mijn moeder zei, nee, er zijn hier 3 andere kinderen. Ik heb er geen behoefte aan dat je hier midden in de nacht binnenkomt walsen, straalbezopen wanneer je maar wilt en dat je niet aan mijn regels houdt. Ja. Dus dat ga ik niet doen. En op een gegeven moment, die situatie thuis was ook niet heel veilig, want je had best veel mot natuurlijk met je stiefvader. Dus... Ja, maar die was toen al uit huis. Dus okay. Zeg maar, op mijn 15e, 16e was hij uit huis. Oké. Toen had hij een eigen huis. Waar ga je dan heen? Ja, toen was ik denk een maand of 2 was ik wel dakloos gewoon. Op 16-jarige leeftijd. Het was ook nog winter. Dus ik heb veel nachten doorgehaald. Ik heb hier ook in de buurt heb ik hier op Prio SR. Ik ging maar rondjes rijden op mijn brommer. Omdat er niks te doen was. Ik dacht, dan heb ik tenminste nog iets te doen. Ik ging gewoon rondjes rijden. En ik ging bij Hotel Krasnapolski. Dat is een hotel in de stad. Bij de Dam. Daar hebben ze van die elektrische poortjes. Ik weet niet of je er ooit doorheen bent gegaan. En daar heb je gewoon, daar is beschutting. Dus daar ging ik gewoon daar zitten. Zet ik mijn brommer daar gewoon op de standaard. En de hele nacht door jointjes roken. Totdat het ochtend werd. Als het ochtend werd, zette ik mijn brommer bij het Centraal Station aan het slot. En dan ging ik in de tram 5 of de tram 24 of de metro 51 of 52. Ging ik gewoon van het begin tot de eindhalte gewoon heen en weer en gewoon slapen. Want voor mij was het een warme rit met verwarming. Het was echt koud in die winter. En hoe kom je op aan je geld op zo'n moment? Die tijd was ik wel volgens mij al een beetje bezig met toeristen ritselen. Dat begon een beetje van de weg wijzen. Veel toeristen kwamen in de nacht naar me toe en die zeiden, hey, waar kan u nog bier kopen of zo? Ja, die wisten niet waar ze bier moesten kopen. Nou, dan regel ik, hey, loop mee, ik breng je naar de beste koffieshop of ik breng bier voor je. En ik wist natuurlijk alles, dus dan €20 extra, €30 daar. Af en toe pepermunt in een sealbackje en dan als cocaïne verkopen. Dat begon toen nog. Op een gegeven moment was er ook Senta, dat is zeg maar een verdovende substantie. Die veel op cocaïne lijkt, maar het is gewoon neppe cocaïne, zeg maar. Ja, dus die ging je verkopen aan toeristen zeg maar geld te krijgen. Ja. Ook trouwens nog over toeristen gesproken met Leeuw Kleine beschrijf je in je boek. Want in je boek beschrijf je dat je ook samen inderdaad met Jorik een toerist eigenlijk in de maling neemt.
En daar ook een soort van 1-2'tje in hebt. Hoe pak je dat dan aan als een toerist naar je toe komt en er is iets? Misschien even dat moment beschrijven. Hoe lig je die toeristen op? Ja, je moet de toerist gewoon op zijn gemak houden. Je moet hem een beetje aan het lijntje houden. Het is letterlijk aan het lijntje houden. Dus je gaat gewoon de meest vriendelijke glimlach opzetten. Gewoon alles vertellen over Amsterdam. Gewoon, dus, terwijl je ondertussen gewoon met je plan bezig bent. En ja. Als je eenmaal het vertrouwen van de toerist hebt gewonnen, dan moet het geld vanuit zijn hand richting jouw hand. En dan is het spelletje klaar. Dan moet hij ergens wachten, want je wil natuurlijk niet dat hij achter je aan blijft lopen. En dan is het gewoon, yes, wait here, we come now. I'm coming now. Ja, en dan zo ritselden wij die toeristen, zeg maar. Flesjes, wij noemen dat flesje, boren, raggen. Dus toeristen waren eigenlijk heel makkelijk publiek? Ja, toeristen waren wel simpel. Als je, zeg maar die tijd, en nu nog steeds eigenlijk, als je er wel op gaat zonder geld, en je gaat gewoon de hele dag ben je bezig met één doel, en dat is geld verdienen, sla je altijd wel een naïeve toerist aan de haak. Ja, op het moment dat je iemand oplicht op straat of een drugsdeal doet, voel je dan... Ja, die je daar schuldig bij? Ja, ik heb dus bij één, dus destijds, soms wel natuurlijk. Als je mensen hun vertrouwen wint en uiteindelijk dan hun toch zonder scrupules eigenlijk naait. Ja, dan kun je daar wel een vervelend gevoel bij hebben. En ik heb het ook best wel vaak gehad. Maar bij sommige mensen die eigenlijk gewoon geen respect hebben. En die ook die gewoon heel erg neerbuigend zijn naar bepaalde dingen. Ja, dan voelde hij er eigenlijk helemaal niks van. Dus als ik dan zijn geld zeg maar had gestolen, dan dacht ik van, ja, lekker voor je. Ja? Nou, nu achteraf denk ik wel van, oké, dat had ik niet moeten doen, weet je. Maar destijds dacht ik van, lekker voor je, lekker. Ik. Heb je nog wel eens mensen waarvan je denkt, oh, daar zou ik nog wel sorry tegen willen zeggen of iets? Ja, de grootste sorry die ik wil zeggen, zeg maar, dat zijn drie jongens die ik heb beroofd ooit in Leiden, ja. Wat heb je daar gedaan? Er was een straatroof, ook met geweld. Ik heb ook een klap uitgedeeld. Ja. Dus dat is echt een... Ik stond er niet achter. Er was een vriend waarmee ik was die het wilde doen. We hadden genoeg geld verdiend die avond. Ik had neppe 50 euro's. Goede neppe 50 euro'tjes. Dus die hebben we daar overal ingewisseld. Dus we hadden goed geld verdiend. En hij kwam opeens op het idee om iemand te gaan beroven. En ik stond niet erachter. Maar ik ben wel medeplichtig. In het begin deed ik niks, zeg maar. Maar toen het al aan de gang was, toen heb ik toch gewoon geparticipeerd, zeg maar. Gewoon ik heb een klap uitgedeeld. Ik heb niet de telefoon zelf gestolen. Hij gaf hem aan die vriend van mij. Ja, en toen, de volgende dag ben ik ook gearresteerd. Dus toen ging ik helemaal kapot. Ik stond er niet achter om het te doen. Ik vond het zielig voor de jongens. Ja. Waarmee ik één jongen had, ik al best wel snel een goede klik al. Dus dat vond ik ook... Tijdens het vechten? Ja, nee, voor die straathoofd. Dus we waren hun eigenlijk... Ja, dat is een heel geniepige wijze. We waren met hun aan het chillen en hun een beetje aan het... Inpalmen. Ja, dus die andere jongens, hoor. Ik wist al waar het heen ging. Ik stond er totaal niet achter. Maar ja, ik heb ook niet... Ik heb niet ingegrepen. En uiteindelijk zelfs meegedaan, hè, door de jongen ook een klap te geven. Dus was midden in de nacht gewoon die jongens eigenlijk hun vertrouwen gewonnen. En uiteindelijk beroofd. En uiteindelijk was er buiten ook nog een Nokia N97 telefoon. Ja, destijds was het wel een dure telefoon. Maar alsnog voor een telefoon iemand slaan. Ja. En de periode waarin eigenlijk alles echt heel lekker ging. Je verdiende veel geld. Ja. Je kon veel geld uitgeven. Ja. Wat voor levensstijl hou je daaraan over? Ja, een uitbundige levensstijl. Ik was toen 19. Het was 2012. Het was in de zomer. Ik verdiende heel veel geld. Ik had veel Nederlandse klanten, vaste klanten die cocaïne en ecstasy bij me kochten. En, verslaafde klanten? Niet. De meeste waren gewoon dagjes gebruikers. Gewoon, maar wel veel verschillende. En een paar echt verslaafden. Gewoon. Ja, echt, dus je wist gewoon dat zij zeg maar terugkerende inkomsten. Ja, zeker. Ja. En daarnaast ging ik elke dag op de wallen, over de wallen wandelen. Toeristen oplichten? Toeristen, nee. Echt toen ik 19 was, verkocht ik echte cocaïne. Dus ik was ook een van de weinigen op de wallen die ook echte cocaïne verkocht aan toeristen, want je kon er echt voor gepakt worden. De meesten liepen met nepdrugs rond. En ik had dus echte. Dus ook veel jongens van de wallen kwamen naar me toe. En die zeiden, hey, Mokro, jij hebt toch die echte lala? Dus dat bedoelde echte cocaïne. Ja. Omdat ze wisten dat ik altijd echte cocaïne bij me had. Ja. Dus dat ik verkocht aan dealers, ik verkocht aan gebruikers, mijn Nederlandse gebruikers. En daarnaast aan toeristen. En die verkocht ik dan gewoon voor 60 à 150 euro per pakje. Ja. Dus als ik wist dat ze uit Denemarken kwamen, dan vroeg ik 100 euro. Ja. Noorwegen of Australië nog meer. En je had gewoon een beetje zo je prijzen. Ja, Italianen 70 euro, 60 euro, want ik wist hoeveel het daar kostte, snap je? Ja. Dus dan, en in de nachtclubs deed ik nog een schepje bovenop. Want in de nachtclub... Mensen dronken, die geven meer. Ja, precies. En laat in de ochtend, dus dat als alle dealers al eigenlijk zijn gestopt met dealen, vroeg ik er nog meer voor. Omdat wist ik van, ja, je gaat het nergens meer kunnen krijgen. Ik heb echt de coke hier, dus dan moet je er ook voor betalen. En hoeveel verdien je dan ongeveer na zo'n dag? Ja, dat is 1500 euro per dag ongeveer. Ja, zoiets. Dus dan kan je ook veel uitgeven. Ja, dat deed ik ook. Ja. Constant, ja. Eigenlijk alles wat ik verdiende, dat kocht ik weer. Ik kocht misschien nieuwe cocaïne weer in. En de rest ging
ruiten. Dus ik bouwde helemaal niks op. Ik kocht wel mooie kleding en zo. Ik sliep in hotels. Ik ging vaak naar de hoeren. En op een gegeven moment begon ik zelf ook te snuiven. Dus daar ging ook toen op. Veel ging daar ook heen. En dat is toch altijd regel 1? Never use your own. Don't get high of your own supply. Ja, dat is uiteindelijk toch wel gebeurd. In mijn enthousiasme. In mijn, eigenlijk ook, ik voelde me ook een beetje untouchable. Weet je, dat je denkt van, ik heb het gewoon geflikt, man. Ik heb het gemaakt. Ik kan het wel af en toe wel doen, weet je. Maar dat af en toe werd op een gegeven moment, omdat je de hele dag rondloopt met het spul, dan was het al op een gegeven moment van, ik heb het nu wel lekker verdiend. Ik hou het gezien, dus ik ga nu niet meer verkopen. Ja. De rest is gewoon voor mezelf. Je weet, je hebt energie nodig, want het is natuurlijk de hele dag door de straten struinen. Ja, de werktijden waren helemaal omgedraaid. Dus zeg maar van, pas om 7 uur, 8 uur, 's avonds kwam ik de deur uit. En dan ging ik de hele nacht tot en met 10 uur 's ochtends, 11 uur 's ochtends. Dan zag je mij op Centraal met mijn bier in mijn hand. En dan ging ik rustig naar huis. En vaak had ik maar nog misschien 200, 300 euro op zak. Ja. Maar wel genoeg om de volgende dag te starten. Ja. Ja. En weet je nog het eerste moment dat je zelf coke gebruikte? Ja, zeker. En hoe was dat? Ja, dat was echt magisch eigenlijk. Ja, het was fantastisch. Dus toen, ik was in de Jimmy Woo met een goede vriend van mij. Ja. We hadden onze stempeltjes hadden we nep nagemaakt. Zeg maar, zijn vriendin had onze stempeltjes nagemaakt. Nee, ze had het helemaal nagetekend met dezelfde kleur pen. Wij deden vroeger altijd, dan ging één iemand kopen, een kaartje. Ja. En dan gingen we bij elkaar allemaal zo doen. Okay. Weet je wel, en dan kon je ook naar binnen. Dat wist ik niet. Nou, die zou ik onthouden. Dus toen kwamen we binnen en een van die vrienden van mijn vriend, die had dus coke. En ik had niks meer, want ik had alles al verkocht. Ja. En toen dacht ik van, ik had ook een mooie vrouw leren kennen. Ik dacht, was helemaal enthousiast, weet je. Ik dacht, yes, dit is mijn avond. Ik dacht, ik ben in de Jimmy, mooie vrouw aan de haak geslagen. Ik dacht, yes, nu kan ik gewoon. En toen heb ik het geprobeerd ook. Toen was ik een lijpe Terminator gelijk. Ik stond gelijk tot 5 uur 's ochtends stond ik met mensen te praten. Pap, pap, pap. Ja, was je nog drukker? Ja, inderdaad. Ja. Dus alles lukte. Ik kon dansen. Ja. Elk gesprek was een prachtig gesprek. Het leek alsof ik alle vrouwen kon versieren. Dus ik dacht van, wauw, dit is echt shit, man. Maar de avond had aan het eind van de avond ben ik wel gearresteerd. Dus toen dacht ik wel, shit. Met nog dingen die je wilde dealen op zak? Nee, ik had niks op zak. Dus alles was al verkocht. Maar ik had mijn enkelbandje die periode doorgeknipt. Ja. Dus toen hebben ze mij herkend. En toen hebben ze mij gearresteerd. Nou, gelukkig was ik de volgende dag wel weer vrij. Ik heb een hele goede advocaat. Ja. Dus, maar toen, na die avond, toen dacht ik al van, dit zal ik wel nog een keer kunnen doen. En die keer was ook gekomen. Toen kwam ik een Engelse Britse toerist kwam ik tegen op de Dam. Ja. Mee naar haar hotel, noem maar op. En toen heb ik me weer laten verleiden om het weer te doen. Maar eigenlijk was die hele periode in waarin het echt lekker ging met werk. Ja. Waarin je veel kon verdienen aan coke dus. Ja. Was je ook zelf aan het gebruiken? Had je ook zelf een soort van heel uitbundige levensstijl? Ja, zeker. Met veel feesten, veel vrouwen. Ja. Waardoor eigenlijk netto onderaan de streper niks overbleef. Niks. De dag dat ik uiteindelijk dus toen ben gearresteerd in 2012... was een hele gekke achtervolging. Ik weet niet of je dat hebt gelezen in mijn boek. Zeker. Ja, maar de luisteraars niet. Dus ik zal het vanaf het begin vertellen dan. Dus ik was dus die periode, het ging op een gegeven moment dus, omdat ik daar best wel veel mee bezig was, ging het op een gegeven moment wel minder met mij. Ik gebruikte best wel veel, meerdere grammen per week snoof ik. Ik was elke verslaafd? Ik denk dat ik wel een beginnende verslaving aan het ontwikkelen was toen, ja. Dat denk ik wel. Want het was ook, zeg maar, als ik aan het drinken was, kon ik niet meer zonder te snuiven. Er moest altijd een snuifje bij destijds. Blode je toen ook nog? Nee, ik blode helemaal niet meer. Daar was ik al helemaal mee gestopt. Ja. Dus het was altijd drinken en cocaïne. En wat was er toen gebeurd? Ja, ik ben toen beroofd van mijn tasje door een vriend van mij. Ja, en mijn paspoort was weg, dus ik kon ook niet op vakantie. Ik wilde eigenlijk op vakantie gaan naar Marokko. En ik begon ook weer te stelen toen. Ik dacht, ik heb toch niks te verliezen. Dus ik begon weer constant. Ik ging naar de Perry Sport, naar de Nike Store. Ik ging overal gewoon spullen weghalen. Parfums, kleding, voetbalkleding. En die verkocht ik dan door. De brommers die ik zag staan, die verkocht ik door. Ja, continu bezig met continu geld verdienen, met geld verdienen. Geld, geld, ja, geld. Ja, en soms als ik had al geld verdiend en dan ging ik nog, ik zie daar wat staan, dan pak ik dat ook nog even. Ja. Dus ook nog gierig, zeg maar. Dus niet genoeg nemen met 500 euro. Nee, het moet meer. Dus je gaat echt op pad en je kijkt gewoon letterlijk om je heen. Waar kan ik of drugs dealen of wat kan ik jatten? Ja, de hele dag ben je daar alleen constant mee bezig. Vermoeiend, ja. Lijkt me. Ja, dat was ook het is ook een hele vermoeiende levensstijl. Het is ook, het is geen leuke levensstijl. Laat me het zo zeggen. Je bent echt constant aan het
kijken, aan het observeren van, hey, daar, die tas daarop, wat dat. Ja. Ja, dus dat, ik was wel zo'n rotzooi. Zie je dan ook nu bijvoorbeeld als bijvoorbeeld mensen, zie jij dat? Ja, ik zie het meteen. Ja? Maar dat is een boef. Misschien dat ik dan naïef ben, hoor. Maar... Ja, ik zie het heel vaak dat heel veel mensen zijn naïef. Die zien totaal niet het gevaar of wat er aan de hand is. Ik zie het meteen. En ja, de boeven herkennen dat gewoon. Jongens die constant met criminele dingen bezig zijn, die zien echt alles op straat. Die weten hoeveel mensen aan die kant lopen. Die weten waar politie rijdt en welke straat ze in gaan rijden. Ja. Het is echt tot in het bizarre gewoon hoe ver je doordenkt. Gewoon een soort van radar die gewoon continu aanstaat. Ja, politiesensoren, radars die gewoon constant overuren draaien. Ik heb het nog steeds als ik in de tram zie en ik zie zo'n Oost-Europees type, dan ben ik al gelijk aan het scannen, gaat hij nu stelen of zo? En dan zie je dat hun bij elkaar horen. Dus dat ze in een team samenwerken, snap je? Dus ze geven knipje naar elkaar, maar ze doen alsof ze niet bij elkaar horen. Ja. En vooral als ze dan bij een vrouw of een man gaan staan, dan denk ik van, hey, er gaat wat gebeuren. Dus dan denk ik ook van, ik zie het wel, weet je. Je ziet het gewoon gebeuren. Je ziet het gewoon gebeuren. En ook jongens die aan het dealen zijn. Ik zie meteen aan iemand of hij een dealer is of niet. Op een gegeven moment maakt OM een overzicht van al je feiten en word je veroordeeld tot 2 jaar. Maar wat gebeurt er dan? Ja, dat is een pijnmaatregel. Een pijnmaatregel is de meest zware sanctie die er is in het Nederlandse strafrecht voor jeugdigen. Dat is een plaatsing inrichting voor jeugdigen. Ja. Dus dat betekent dat het eigenlijk verlengbaar is. Dus onbepaalde tijd. Je kan constant verlengd worden. Echt, om de 2 jaar gaan ze kijken van, hey, hoe gaat het met je? Nou, en je wordt altijd verlengd de eerste keer. Dus je zit sowieso 4 jaar vast. Ja. Daar kun je van uitgaan. Wat was het eerste reactie? Of wat voelde je daarbij? Woede, onbegrip natuurlijk. Omdat ik door een psychiater werd afgeschilderd als een of andere gek. Terwijl ik wist dat ik gewoon niet de persoon was die in het advies beschreven werd. Hij had de problematiek gewoon echt gewoon zo ziek gemaakt dat ik dacht van, ik ben dat gewoon niet. Dat was echt gewoon, die onmacht die ik heb gevoeld toen was echt onbeschrijfelijk. Dat zag ik alleen maar in Amerikaanse films. Gewoon hij zegt van, ik heb een ziekelijke stoornis van de geestesvermogens. Psychopathische trekken, narcistische trekken. Met gevaar tot narcistische krenking. Geloof in eigen uniciteit. Terwijl in jouw hoofd was het gewoon vooral geld verdienen, maar je was wel bewust van het feit dat het niet legaal was. Ja, zeker weten. En ik herkende me in, ik heb wel problematiek. Ik herkende mijn eigen problematiek natuurlijk wel. Ik besef dat het meer dan ooit natuurlijk op dat moment, als je zo ziet dat je leven zo in puin is gewoon, ja. Ja. Toen wist ik wel dat het daadwerkelijk wat aan de hand was, maar wat er in het advies werd beschreven klopte van geen kant. Nee. En, ja, en toen heb ik dus op basis van het advies heb ik toen de pijnmaatregel gekregen, maar wel een hele andere variant. Dus in plaats van 2 tot 6 jaar kreeg ik 1 tot 2 jaar. Oké, okay. dus dat was het vooruitzicht, was 2 jaar vastzitten. Ja, ik heb toen ook 2 jaar gezeten. Ja. En toen kwam ik buiten en toen dacht ik van, yes, ik ben vrij. En ja, die tijd die ik toen had vastgezet, die wilde ik gelijk gaan inhalen. Dus ik begon gelijk met, dat was die periode natuurlijk, dat ik in plaats van stelen ging, dus drugs stelen. Ja. Ja. Welk gevoel krijg je met de tijd dat je vast zat? Er zijn periodes geweest dat het echt heel vervelend was, het vastzitten. Dat je echt denkt van, shit man. Dat je gewoon elke dag wakker wordt en dat je gewoon denkt van, wat een klote leven gewoon. Dat er echt gewoon geen eens een lichtpuntje is. Er is geen hoop aan het einde van de rit, zeg maar. Er is geen punt om naartoe te hopen. Je weet niet hoe lang het nog gaat duren. Je weet dat je nog 6 jaar kan vastzitten. Ja. Dus ja, dat is gewoon echt vervelend. Ja, en in jouw geval was je ook zo jong. Dus ik kan me ook voorstellen dat het ook een gek idee is dat gewoon jij eigenlijk jouw hele tijd dat je dingen kan doen met vrienden en zo. Zit je gewoon achter tralies. Ja, ik heb dat gemist. Die hele studententijd. Dat hele volwassen worden. Dat jong volwassen een beetje man worden. Ik werd man in de gevangenis. Ja. Ja. En dat heb ik ook helemaal gemist die jaren. Van mijn 17e tot mijn 24e heb ik vastgezeten. Dus de mooiste jaren die krijg ik niet meer terug. Nee. Nee. En ontmoet je dan in gevangenis veel mensen? Of krijg je daar vrienden? Of hoe werkt zeker, dat? Zeker. Ja. Je zijn altijd gewoon in de, ik heb op meerdere plekken gewoon heb ik goede vriendschappen opgebouwd. Ja. Die nog tot de dag van vandaag nog steeds voortduren. Ja. Ja. Dat gewoon goede vrienden, maar ook jongens die ja of dat je denkt van oh dat vind ik echt dat je denkt van ja ik vind het zielig voor sommige jongens weet je dat je ja dat ze geen andere keuze hadden om iets te doen en dat ze dan toch iets hebben gedaan en dan gaat het mis en dat ze dan toch in de shit zitten ja ze maken natuurlijk die foute keuze ik veroordeel ze daar wel op zeg maar ik sta er niet achter dus laat me het zo zeggen ja maar ja, maar je begrijpt ze wel. Ik begrijp ze wel. Mensen denken bij criminele jongens van overvallers en zo. Die denken van, ja, dat is allemaal schot en uitschot en tuig en zo. Maar sommige van die jongens waren gewoon hele intelligente en vriendelijke jongens. En die hebben gewoon gedaan om hun gezin te onderhouden bijvoorbeeld. Ja, die hadden kinderen, ja. Ja. Dat soort verhalen. Maar dat is ook wel de nuance, denk ik, die mensen soms mogen brengen in hun eigen spraak. Want weet je ook, ik bedoel, als we aan de term criminaliteit of crimineel denken, dan denken we gelijk... Wat heftig, maar dat je achter elke crimineel zit ook een persoon. En ik ga niet goed de feiten die iemand doet. Ja. Maar iemand komt wel uit een bepaald
situatie of uit een, ja, een bepaalde milieu waar misschien niet altijd geld was, dat er gewoon de drive om gewoon staat geld verdienen groter was. Zeker, ja. Op een gegeven moment zit je vast en dan hoor je dat je 2 jaar extra krijgt omdat je hash hebt gesmokkeld. Ja. En op dat moment denk je, oké, dit vooruitzicht is eigenlijk zo slecht. Ja. En dan komt de mogelijkheid om te ontsnappen. Ja. Vertel, neem ons mee naar dat moment. Ja, ik wilde dus hash mee smokkelen en daar ben ik mee gepakt. En in plaats van dat ik die hash gewoon inleverde, was ik zeg maar, ging ik uit instinct ging ik gewoon vechten met de beveiligers van de gevangenis. En toen heb ik ook een klap uitgedeeld in het gezicht van een beveiliger, waar ik eigenlijk heel goed mee was. Toen 3 dagen isolatie zonder kleding, met een scheurpak. En toen naar een andere jeugdgevangenis heb ik een maandje gezeten. En ik mocht gelukkig terugkomen naar Amsterdam. En toen ik daar kwam, de volgende dag eigenlijk al had ik een gesprek met de behandelcoördinator. En die zei van, dit incident is, dit incident is gewoon heel heftig. Dus we gaan een verlenging bij de rechtbank aanvragen van 1 jaar. Ja. Dus ik dacht, maar ik heb die 2 jaar, want ik had dus 2 jaar pijnmaatregel, had ik al bijna uitgezeten. Dus dat kon eigenlijk niet eens. Dus ik dacht, dat staat helemaal niet op het vonnis, dat kan niet eens. Dus ik dacht, echt dikke lul, ik kan maar 4 maanden nog zitten, Max. Dus... En toevallig na het gesprek zag ik... Ik ging eten en ik zag opeens een stijger. Ik zag een stijger. Ik had die stijger al gezien. En een vriend van mij die had ook geen verlof. En die vrouw wilde ook zijn verlof niet aanvragen. Dus toen kwamen we al snel op het idee van... gaan we? Ja, man. We gaan loezoe, hè? Ja, we gaan loezoe, man. Ja, dus toen moesten we snelle beslissing nemen. Een snelle beslissing maken. Dus ja. We hadden nog maar een uurtje. Dus meteen douchen, omkleden, alles klaarmaken. De sleutels moesten we hebben sowieso. En we moesten een mes natuurlijk hebben om uit de gevangenis te komen. Want zonder mes kunnen ze gewoon bovenop ons springen. Ja, kom je aan zo'n mes dan in de gevangenis? Ja, er was een groot koksmes, zeg maar, voor het koken op de groep. Ja. Dus we hadden een smoesje bedacht van, we zouden gevulde paprika's gaan maken. Nou, we hadden het mes gevraagd om gevulde paprika's te maken. En uiteindelijk, toen knikten we naar elkaar, gingen we naar boven. We lieten een andere jongen, zeg maar, de cellengang boven openmaken. Nou, die ging dus naar boven. Dus de groepsleider stond in er eentje en die was boven. Wij gingen met z'n tweeën naar boven. En hij had toen een smoesje bedacht van... Hey, er staat toch een blauwe sleutelhanger aan je sleutels? Toen zei ze van... nee, of het was een gele of een van de twee. In ieder geval... Toen zei ze, laat zien dan. Dus zij liet haar sleutels zien. En toen pakte hij de sleutels. Hij keek naar mij. Ik zeg, Deba. Dat betekent in Marokkaans nu. Dus ze rende snel naar beneden. Nou, ze had meteen door dat ze in de maling was genomen. Was een Surinaamse Rastafraad. Die zei, wat doen jullie? Geef maar Kaulo sleutels terug. Ja. Dus ze sprong echt bovenop ons. Dus ik had haar nog op de grond gegooid. Ik maak de luchtplaatsdeur open. We klimmen gelijk op die stijger, op het aluminium. Nou, we stonden best wel snel op het dak. En toen was een best wel hoge sprong. Het was 6 meter of zo, wat we moesten springen. Dus ik zag Hisham, dat was mijn vriend, zeg maar. Die zat te twijfelen over de hoogte. Ik gooi gelijk dat mes naar beneden. Ik moet er sowieso niet aan denken om met de koksmes tussen je broek... of van het dak af te springen van 6 meter. Ik zeg, dat wordt hangen, bro. Ik gooi dat mes naar beneden. Ik ging hangen. Ik liet me vallen. Nou, het was best wel een hoge sprong. Ik voelde echt die impact op mijn voeten. Nou, ik veegde wat steentjes uit mijn hand. Ik zeg, spring bro, spring. Want hij hing daar nog. Nou, hij sprong ook. En toen pas merkte ik ook op dat er zeg maar, jongens nog aan het luchten waren. Nou, al die jongens waren echt aan het joelen. Disco party, freedom. Yeah. Soldiers, soldaten, wayo, disco. Dus wij rennen. We rennen naar het volgende, naar het hoofdgebouw. Maar toen moesten we op het hoofdgebouw klimmen, zeg maar. Maar bij het hoofdgebouw stond een enorm hekwerk met stroomdraden. Daar kon je nooit overheen. En ook overal van die waarschuwingsborden met warning, don't touch, weet ik veel. Ja, want daar staat heel veel volt op. Ja, er staat heel veel volt op. Dus daar konden we niet. Dus we moesten toch een stukje terug de gevangenis in. En daar was een hek waar je overheen kon komen om zeg maar, op het dak van de entree te komen. Nou, wij springen op dat dak, zeg maar. En ik pak dat ding vast, dat hek waar we eigenlijk onze laatste ontsnappoging... En ik krijg een schok waar je u tegen zegt. Ik lag gelijk bijna eigenlijk op de grond. Hij zegt, pak dit ding. Ik zeg, bro, er staat lijpe spanning op, bro. Pak jij het dan? Nou, ik had al 2 schokken gekregen. En hij kwam ineens op het idee om zijn Nike-vest over de stroomdraad heen te leggen. Dus hij gooit zijn vest over het stroomdraad heen. En ik klim gelijk achter hem aan. Ik zeg, ja toch. Hij zegt, niffo die niffie, man. Dus ik was het mes vergeten. Ja. En ik zeg tegen, ik dacht echt mes scherp van hem dat hij dat door had. Precies op het moment terwijl hij zich niet probeerde te laten elektrocuteren. Nou, ik had het mes pakken snel. Uiteindelijk stonden we op het laatste dak. Dus het was gelukt om eroverheen te komen door zijn vest. En op de binnenste parkeerplaats, zeg maar, stond de hele baas was op slot, zeg maar. Alle medewerkers die beschikbaar waren, die waren echt op het alarm afgegaan. En die waren allemaal naar de entree gerend. Er stonden echt 30 mensen stonden daar beneden. En allemaal ons te ontmoedigen. Van jongens, jullie gaan niet ver komen. De politie is gebeld, jullie gaan naar de isolatie.
geef het op. Dat soort dingen schreeuwden ze naar ons. Maar wij waren echt niet te ontmoedigen. Dus hij zegt, geef me dat mes, bro. En hij zegt, wie mij of Younes aanraakt, ik prik je moeder lekker als een ballonnetje. En ik dacht van, hey shit, maar ik heb natuurlijk geen mes. Ik heb het mes net aan hem gegeven. Dus ik zei, en wie mij of Hisham aanraakt, ik sla je hoeremoeder in coma, schreeuwde ik. Ja. Dus ja, toen zagen we wel dat die mensen een beetje, dat het echt impact had. Toen keken we elkaar aan, knikken. Ik zeg, hey, erop of eronder? Hij zegt, ja, bro. Toen sprongen we tegelijk van het dak af. Of hij sprong eerst, of ik sprong eerst. En en toen hoorden we meteen, toen we waren gesprongen eigenlijk, toen hoorden we al meteen een groepsleidster zeggen van, jongens, protocols, hebben een wapen, we mogen niet ingrijpen totdat de politie is gearriveerd. De politie is al gebeld, niet ingrijpen. Dus toen dachten we, yes. Dus wij springen free over. Free pass. Ja, dus we konden in ieder geval wegkomen. Nou, we hadden gewoon een Blackberry, op zijn cel, dus we hadden al een auto voor de deur. Nou, we sprongen over het hek van 2 meter heen. Uiteindelijk in de auto, met 170 over de transformatorweg, 220 over de snelweg. In Nieuw-West waren we uitgestapt. En toen zagen we gelijk een politiehelikopter en die hing eigenlijk recht boven ons hoofd. Dus die was jullie wel gewoon gevolgd? Ik weet het niet, maar die hing gewoon echt recht boven ons hoofd. Dus wij gingen splitsen. En toen begon het eigenlijk een verstoppertje spelen met politie. Dus ik liep een straat in en er kwam een politieauto recht op me afgereden. En, nou, ik ging onder een auto liggen. Andere keer ging ik bij een pilaar, ging achter een pilaar staan. Ja. Uiteindelijk dus net iets te snel gewoon, of net geluk gehad eigenlijk. En ook mijn vriend Hisham, we waren elkaar op een gegeven moment tegengekomen. En toen liepen we bij de Jan van Galenstraat. Die moesten we oversteken, zeg maar, om bij een huis te komen van een vriend van hem. En precies op dat moment hoorden we in de verte die viertakmotoren van motoragenten hoorden we ratelen. Dus hij sprong echt gewoon vrouw en kinderen eerst, alsof hij van een duikplank in een zwembad springt. Dook hij gewoon op het steen en ik dook gelijk achter hem aan. En we lagen er echt een milliseconde achter dat muurtje. En ik keek zo en ik zie gewoon die motoragenten echt onze richting opkijken. Dus we waren echt, ja, en dan waren echt we gepakt. Door het oog van een naald. Door het oog van een naald. Ja. En dan op een gegeven moment ben je wel een paar dagen dus vrij, want het lukt. Ja, het was gelukt. Ja, ik was natuurlijk, de ontlading was groot en ik dacht van yes, ik ben eindelijk vrij. Nou, ik had geen telefoon, want die lag natuurlijk in mijn Preciosa zak. Dat is zeg maar je waardezak. Ja. Ik had geen ID, geen geld. Dus ja, dan ben je echt aangewezen op jezelf. Ja. Maar gelukkig, ik kom altijd vrienden tegen. Dus ik was in de Jordaan, was ik vrienden tegengekomen. Een goede vriend van mij, een rapper Nivo JD, die had mij €300 geleend. Ja. Dus dat was, ik dacht yes, in ieder geval wat geld op zak. En toen kwam ik eigenlijk al gelijk overal vrienden tegen, uitgaan weer. En eigenlijk het oude leventje wat je zo... Ja. Wat je eigenlijk in de gevangenis heeft gebracht, dat ga je dan weer. Maar je weet dan toch dat op een moment gaat komen als je in publieke ruimtes bent, dat ze je gaan oppakken. Zeker, maar ik had schijt. Ik dacht, ik moet toch nog maar 4 maanden zitten. Ik ga gewoon genieten. Ik ga niet als een kluizenaar in huis leven. Terwijl ik juist zoveel moeite heb gedaan om te ontsnappen. Dan moet je wel een beetje leven, weet je wel. Dus ik ging gewoon, letterlijk gewoon overal heen waar ik wilde. Maar je wist dan toch wel dat het moment dat jij weer gepakt zou worden, dat die straf veel hoger ging zijn? Nee, dat kon niet. Ik had een pijnmaatregel van 2 jaar. Er waren nog 4 maanden open. Dus ik zat echt in die veronderstelling van maximaal 4 maanden nog. Ja. Maar uiteindelijk ben ik dus gepakt. En toen kreeg ik 2 jaar verlenging van de pijnmaatregel. Dus ja. mijn pijnmaatregel, ze hadden de wet veranderd in de tussentijd. Want ik had de enige in heel Nederland die ooit een pijnmaatregel heeft gekregen van 1 tot 2 jaar. En ondertussen had Fred Teven de wet veranderd dat er nooit een onverlengbare pijnmaatregel kan zijn. Ja. Dus toen, en dat die ook nooit meer opgelegd kan worden. Dus ik had nog... ik had gewoon pech en toen werd ik verlengd met 2 jaar. Ja. En daarna nog 1 jaar en daarna nog een keer verlengd met 1 jaar. Dus, zo. Ja, ik dus heb uiteindelijk 4 jaar extra gezeten. Dus deze ontsnapping had je, als je met de kennis van nu, had je dat wel even anders aangepakt? Had ik die 4 maanden rustig uitgezeten. Misschien nog een jaartje als dat allemaal zo... Ja, dan was het alles anders gelopen. Ja. Het goede nieuws is, je gaat naar een andere gevangenis. Ja, klopt. En wat gebeurt daar? Ja, daar was het in het begin ontstond een machtsstrijd tussen mij en een andere jongen, Koerdische jongen. Hij was een beetje de baas daarvan, van die inrichting, maar ik wilde ook de baas zijn. Dus wij begonnen gelijk hard tegen hard te vechten om de leidingspositie van die hele gevangenis eigenlijk. Dus dat is echt uit de hand gelopen, waarbij ik hem bijna heb vermoord eigenlijk. Oh. Ja, dus dat is niet goed. We moesten echt uit elkaar. Toen moesten wij eigenlijk op papier zetten waarom je de meeste motivatie, wie de meeste motivatie had, zeg maar, om te blijven in die inrichting. Nou, ik had 6 kantjes geschreven, want ik dacht, dit is een hele goede plek. Ik ben uit de hectiek van Amsterdam. Ja. Een hele goede, aardige, vriendelijke, gemoedelijke boeren. Zo zag ik het eigenlijk. Gewoon hele lieve mensen daar in Venhuizen. Dus ik dacht van, ik wil hier blijven. Ik zie hier gewoon kansen liggen. Nou, uiteindelijk dus 6 kantjes geschreven.
Ironisch genoeg, hij werd toen overgeplaatst naar de jeugdgevangenis waar ik dus vast, waar ik ben ontsnapt dus, zeg maar. Ja. Nou, hij werd naar Amstelbaken geplaatst en ik zat daar. En eigenlijk al vrij snel was er een jongen eigenlijk die mij heeft gemotiveerd eigenlijk om mijn diploma te halen. Ja. Hij was 17 jaar, hij kwam binnen gewoon met een diploma. Hij was 17, ik dacht, wow, what the fuck, hij heeft gewoon al een HAVO-diploma. Was een HAVO-diploma toen iets vet? Want ik ja. Dus ja? Ik dacht van, wauw, ik dacht, wow, dat hij al een HAVO-diploma had. Ik was toen 23, 22. Ik dacht, ik wil dat ook, man. Ik moet dat ook kunnen halen. Dus ik ging toen vol voor mijn HAVO-diploma. Ik ging wel altijd op verlof ging gewoon drinken, snuiven, noem maar op. Dat hadden ze nooit door trouwens. Nee, ik ben wel tot vaak... Nu. Tot nu. Ja. Ja. Ik ging wel vaak weglopen. Dus ik ben 5 keer niet teruggekomen van verlof. Ja. We hebben een verlof voor een paar maanden ingetrokken. Dan dacht ik, ja, lekker. Dan kan ik weer goed aan mijn HAVO. Ja, dus ik had echt... Al mijn tijd daar gebruikte ik om te trainen, om te voetballen en om en bezig met mijn HAVO. Ja, was goed. Dus echt op een gegeven moment heb je dus dat omslagpunt in je hoofd gehad van oké, ik ga gewoon van mijn papiertje. Nog niet eens. Toen was ik nog echt wel best wel. Toen was ik nog eigenlijk best wel vluchtig hoor. Toen dacht ik ook, dus toen ik nog bezig was met mijn HAVO, toen dacht ik ook van ja, ik ga alleen maar het papiertje halen. Dan heb ik in ieder geval iets om op te bouwen. Als ik buiten ben, dan ga ik gewoon buitenlandse klanten regelen. Ik kreeg gewoon klanten in Duitsland. Ik rijd erheen met een paar dingen. En dan verdien ik zo mijn geld. Dus toen was ik nog totaal niet. Pas toen ik het diploma haalde, toen dacht ik van wat? Ik kan HBO gaan studeren, man. Ja, ik kansen. Ja, en toen eigenlijk die oogkleppen die ik al die tijd op had eigenlijk, ja, die gingen in één keer af. Toen dacht ik, hé, wacht eens even. Als ik mijn proper duizel haal, dan kan ik naar de universiteit gaan. Dan kan ik Europese studies gaan doen. Dan kan ik bij het parlement werken in Brussel. Ja. En ik dacht, wow. Parlement, ik zag mezelf al in een pak daar rondlopen. Ja, ja, ja. Toen dacht ik al van, ja, dat is de shit, man. Toen ging ik ook een beetje, dacht even, oké. Ik moet echt gewoon nu aan mezelf gaan werken. Dus toen ging ik ook echt aan mezelf werken. Gewoon bepaalde dingen niet meer doen. Dus niet meer met kanker schelden. Niet meer mensen gelijk een platte hand geven als ze een grote mond hebben of zo. Dus ook in de gevangenis. Want ik was daar dus wel een beetje het mannetje. De leider zeg maar, van die baas. Echt iedereen. Niemand had een grote bek tegen mij. Ik kon eigenlijk best wel veel maken. Maar toen begon ik ook al een beetje mijn gedrag aan te passen. Ook naar andere jongens. Ja, minder agressief. Minder agressief. Dus niet meer elke keer vechten bij iets of zo. Ja. Beetje gewoon wat gemoedelijker. En echt laten zien dat ik ook echt... ja, dat ik bezig ben met de verandering. Dus dat werkte goed. En de groepsleiders zagen ook echt... Want mijn verlof was helemaal op stop toen ik mijn diploma had gehaald. Omdat ik dus zo vaak was weggegaan. 5 keer, ja. Dus toen had ik dat diploma. En toen ging ik naar de Hanzo Hogeschool in Groningen. Ja. En je raadt het al. Na 2 maanden gewoon perfect. Echt, iedereen was tevreden. Alles ging goed gewoon. Ik zou naar buitenschool... Of ik zou op slaapverlof kunnen gaan naar Amsterdam. Ik had wel een enkelbandje dus tijdens die verloven. Dus mijn enkelband zou eigenlijk bijna eraf gaan. En toen was die verleiding weer te groot. En toen lag ik in de Peperstraat. Weer? Lag ik onder een hoer te kletsen. Ja, dus dat was... Dat herhaalde zich alsnog. Ja, constant. Ja. Dus ja, dat was... Dus ik ging helemaal niet terug. Maar wanneer komt nou dat omslagpunt dat je denkt... ik ben helemaal klaar met de criminaliteit? Dus uiteindelijk dus ben ik weer nog een keer weggegaan. Toen was ik een maand was ik weg uit de inrichting. Gewoon door Amsterdam was ik aan het rijden op mijn Vespa. Gewoon aan het feesten. Mijn huidige vriendin ben ik toen tegengekomen. Dus dat was sowieso ook een heel grote, hoe noem je dat? Positieve factor, zeg maar, erin. Maar toen ik vrij kwam en uiteindelijk ging ik weer een beetje dealen en een beetje daar. En ja, het was nog niet helemaal, toen ik zeg maar uit de gevangenis kwam, was het nog niet helemaal klaar eigenlijk. Het ging nog een beetje, door. Ja, het ging nog een beetje door. Niet echt grof dat ik gewoon ging stelen en zo. Maar het dealen is wel, toen was nog steeds een beetje... Het hosselen in de stad bleef nog steeds een beetje. En die levensstijl, ook dat feesten en zo. Pas op een moment dat ik het echt zat was. Dat ik dacht van, hé, waar gaat het nou eigenlijk heen? Dat ik gewoon 2 jaar verder was. Dat was in 2018. Dat ik dacht, dit leidt helemaal nergens toe. Dit gaat gewoon echt helemaal nergens naartoe. Toen dacht ik van, ik was ook de mensen zat. Ook de hele levensstijl tot laat in de nacht op straat met drugs en met junkies, met hoeren. Ik dacht van, dit is niet de levensstijl die ik wil hebben, weet je. Ik wil eigenlijk gewoon iets waar ik meer voldoening uit haal. Dan de hele tijd op mijn hoede moeten zijn voor politie. De hele nacht geld verdienen en uiteindelijk toch maar met 100 euro terug naar huis gaan. Terwijl je eigenlijk veel meer had kunnen verdienen. Ja, maar het geld wat zo snel naar binnen komt, dat gaat ook weer zo eruit. Ja, dat was ook zo'n moment. En toen dacht ik van, ik ga gewoon werken. Waardeer je nu ook meer de vrijheid die je hebt? Ja, zeker. Het is echt niet normaal hoe ik elke ochtend wakker word en denk van, wow, ik ben gewoon vrij. Ik kan alle kanten op. Dat is onbeschrijfelijk. Sta je nog in die top 600 lijst? Nee, ook uitgestroomd. Vorig jaar, even kijken, was dat vorig jaar? Ja, vorig jaar oktober. Ja. Dus, reclasseringstoezicht stopt ook in maart. Dus in maart hoef ik ook niet. Ja, verdien helemaal. Dus ik heb nu 1 keer in de 3 weken heb ik een afspraak. Dus zelfs nu volgens mij 1 keer in de 6 weken dat ik mijn reclasseerder zie. Hele toffe vrouw ook. Dus ik heb het ook
een tijd in stand gehouden, omdat het gewoon... Fijn was. Ja. In de serie, bijvoorbeeld heel toevallig, je zit ook in de serie Inbreken van Stuk TV. Ja. Daarin ga je ook inbreken. En eigenlijk was het wel grappig, want we hadden het net even off-camera over. Ja. Heel veel activiteiten, zoals inbreken en zo, zoveel levert het toch ook niet op voor zeg maar het risico wat je erbij loopt. Klopt, je riskeert heel veel voor een klein beetje geluk. Voor een fucking PlayStation of zo, terwijl je kan gewoon helemaal een jaar de bak in gaan. Ja, zeker. Dat zegt Appa, je riskeert veel te veel voor een klein beetje geluk. Ja. Dat is het echt de beste omschrijving. Gewoon, mensen gaan echt gewoon riskeren hun vrijheid voor een laptopje wat van 400, 500 euro, wat gelijk eigenlijk de volgende dag al op is. Wat is dan op dit moment een beetje de grote criminele activiteit in Nederland? Ja, ik denk dus creditcard, pasfraude, een beetje hackersachtige activiteiten. Ja. En daarnaast gewoon de drugscriminaliteit. Ik denk vooral in Amsterdam, stad als Amsterdam. Dat de grootste, ja. En hoe groot is nu het drugsprobleem in Nederland? Ja, ik denk dat het wel groot is, ja. Ik denk, drugs is sowieso sociaal geaccepteerd in Nederland. Mensen uit alle klasses eigenlijk, van alle afkomsten, die doen dat. Maakt niet uit waar je vandaan komt. Iedereen gebruikt wel, vooral op feestjes, nachtclubs, gebruikt bijna drugs. Ja. Mensen gebruiken ook openlijk drugs. Ik zie mensen gewoon, in een nachtclub zie ik gewoon vrouwen met z'n tweeën gewoon openlijk cocaïne op hun telefoon leggen en met z'n tweeën gewoon snuiven. Ja, dat is ongekend. Dat is echt bizar. Het is bizar. Ja, het is bizar. Mensen tikken gewoon pilletjes gewoon op feesten, op festivals. Heeft iedereen drugs bij zich. Het is gewoon een soort van dat het gewoon wordt gedoogd. Is ook natuurlijk. Bizar. Ja, zeker. Er zoveel criminaliteit bij komt kijken. Ja, want zeker. Wat is het? Elke gram of iets die je snuift, gaat gewoon een persoon dood. Wat is jouw advies in het algemeen naar de politie en overheid? Nou, met wat je allemaal meegemaakt. Ja, ik zou echt zeggen van... betrokken begeleiding stellen, maar echt die jongens helpen. We zijn een nummertje voor die mensen, ja. Zo vaak heb ik dat ook zo ervaren. Ik was JEI nummer 35610, dat ga ik ook nooit meer vergeten. Dus ja, we waren letterlijk een nummertje voor de overheid. En wat ik zeg, passend werk voor jongens. Als jongens iets vinden waar ze gewoon goed in zijn, wat ze leuk vinden, dan gaan ze stoppen met delicten plegen. Als ze daar geld mee kunnen stimuleren. Vinden. Ja, precies. Ga talententest doen. Zorg dat je bijvoorbeeld een rapnetwerk hebt van de overheid, dat hun jongens die goed kunnen rappen al op vroege leeftijd kunnen zeg maar vanuit de overheid. Dus ja, niet vanuit... Want jij zat ook in de gevangenis met een aantal rappers, met Boef en Chief. Ja, Boef en Chief waren goede vrienden van mij, zeker. Ja. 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 Dus zij zijn wel ook uit dat gekomen. Ja, zo zie je maar. Ja, en er zijn nog veel meer jongens waarmee ik heb vastgezeten die zoveel talent hadden. Of ze konden goed voetballen, of ze konden goed kickboksen, of ze konden goed rappen. Of eentje kon heel goed tekenen. Maar al dat talent, dat is gewoon verspild gegaan. En meer focus op het talent in plaats van continu kijken op de regels. Precies. En naar waar het niet goed ging. Wat zou je advies zijn aan de jongeren die misschien nu ook denken... veel meer van, ik wil snel geld verdienen. Ja, ik zou zeggen, let sowieso goed op jezelf. Weet waar je mee bezig bent. Het gaat sowieso op een gegeven moment mis. Je gaat heel veel pijn lijden. Je gaat vast komen te zitten. Je gaat je ouders niet trots maken. Je komt in een levensstijl met mensen die... matties, die geen echte matties van je zijn. Vrouwen die jou eigenlijk helemaal niet leuk vinden... maar alleen kijken naar of je doekel maakt. Want als je geen geld maakt, dan gaan ze naar een andere vrouw. Ja, maar dat is een illusie waar eigenlijk jouw hele verhaal volgens mij mee is begonnen. Dat het feit dat vrouwen je leuk vinden als je geld hebt. Maar dat is natuurlijk een illusie. Ja, maar nog steeds denken heel veel mensen dat wel, maar heel veel mensen denken dat nog steeds. Ja, maar maar... Ja, als je niks hebt, dan rennen ze van je weg. En als je geld hebt, dan staan ze weer bij je. Zo is het eigenlijk. Zo zien veel mensen het nog steeds. Ja, maar dat is toch niet zo? Ja, maar het is wel zo, maar dan trek je een heel andere soort vrouw aan. In plaats van dat je een vrouw hebt die om je geeft om wie je bent en zeg maar kijk naar wat voor karakter je hebt, heb je gewoon heel veel vrouwen die kijken alleen maar, wat heeft die aan? Ik noem het de merkpolitie. Als je in een tent staat, ze kijken gewoon naar je van top tot teen. Oké, Valentino's daar. Wat heeft hij daar? Braca van Balmain? Oké, dan. Wat is dat? Oké, Polootje van Kenzo. Die mag wel duurder eigenlijk. Is die wat jij echt? Is die dus wat dat waren toen ook de vrouwen waar je het voor deed tuurlijk. Eigenlijk. Ja. Wat zou je eigenlijk tegen de jongere Younes willen zeggen? Ja, wees gewoon tevreden met wie je bent. Accepteer jezelf hoe je bent. Kijk niet naar wat anderen hebben. Kijk gewoon naar wat je zelf hebt. Ga gewoon ergens voor. Stel je doel en ga er 100% voor. Want als je er 100% voor gaat, dan haal je het. Dan ga je het gewoon behalen. En heb je al die troep en die shit daarnaast. Dat heb je helemaal niet nodig. Om dat zelfrespect en die eer en die voldoening. Dat ga je niet uithalen, zeg maar. Zelfs. Ja, dus een hele mooie eindconclusie. Ja, toch? Ja, dankjewel voor de tijd. Dit was hem dan, de podcast Held in Eigen Verhaal. Laat me weten wat je van dit verhaal vond. En vergeet natuurlijk ook even niet te volgen. Zodat je op de hoogte bent als er een nieuwe aflevering online komt. Bedankt voor het luisteren en tot volgende week.